Pues se me spasso di armazenamento che, si você ficar sem espaço, não poderá salvar arquivos no Drive, nem fazer backup no Google Fotos. Ik was Echt toon mijn moeder, men hem dude, en de woorden zei die mij voor altijd zouden breken. Je hebt dat hele verhaal verzonnen, en nu praat de hele familie slecht over hem door jou. Mijn benen trilden zo erg, dat ik nauwelijks kon staan, en de geur van zijn derby-sigaretten vermengd, met die goedkope aftershave maakte mij misselijk. Misselijk op dat moment, in de woonkamer van oma's huis, voor alle volwassenen die me aankeken, alsof ik de schuldige was. Voordat dit allemaal gebeurde, was ik een kind als alle anderen. Ik woonde in een eenvoudig huisje, in een plaatsje, alseveld met mijn moeder, mijn stiefvader en mijn 2 jongere broertjes. Het huis rook naar vers gezette koffie en warm broodjes, die mijn moeder elke ochtend haalde bij de bakker op de hoek. Ik hield van de zondagen, wanneer de hele familie samenkwam bij oma Corrie voor de lunch. Het was een groot, oud huis, met die witte tegels in de keuken en een enorme tuin, waar wij kinderen verstoppertje speelden tussen de mango en Japanse kweperenbomen. Oma Corrie was een klein maar energiek vrouw. Haar grijze haar zat altijd in een perfecte knot, en ze droeg die bloemetjes skirten die naar kaneel en rozemarijn roken. Haar huis was het hart van onze familie. Alle ooms, tantes en neven en nichten kwamen daar samen. Het was een plek van gelach, luide gesprekken, discussies over voetbal en politiek, waar de vrouwen de koken bestierden als een geoliede machine en de mannen aan de dominostenen zaten onder de Japanse kweperenboom. Anton was getrouwd met tante Regina, mijn moeders jongere zus. Hij was een lange, magere, altijd keurig geklede man, die werkte in een metaalfabriek, en sprak met die lage stem die door het hele huis kalmde. In het begin vond ik hem wel aardig. Ik weet nog dat hij altijd coco-snoepjes voor ons kinderen meenam, en dat hij grappige verhalen kon vertellen, waardoor we in een dook lagen. Mijn moeder zei altijd dat tante Regina geluk had met zo'n hardwerkende en verantwoordelijke man. Die zondagnamiddagen hadden een heilige routine. Na de uitgebreide lunch, altijd met die gestoofde kip, die alleen oma kon maken, losse rijst, bonen met worst en de koden, smeltende kruimels, gingen wij kinderen spelen, terwijl de volwassenen gingen zitten voor de spijsvertering en een gesprek. Het was toen dat Anton mij begon te vragen om te helpen met kleine klusjes in het huis. Kom hier, schatje, help mij even wat gereedschap halen in het schuurtje achterin, zei hij met een glimlach die ik in mijn kinderlijke onschuld aardig vond. Het schuurtje stond achteraan de tuin, half verborgen achter de bijkoken. Het was donker, vochtig en stond altijd vol met oude dozen, roestig gereedschap en spullen die oma bewaarde voor het geval dat. De eerste keer dat het gebeurde, begreep ik niet goed wat er aan de hand was. Hij zei dat ik een heel speciaal meisje was en dat ons geheim alleen tussen ons tweeën zou blijven. Zijn handen waren ruw, met eelt van het zware werk, en hij trilde een beetje als hij me aanraakte. Ik voelde mij verward, met een knoop in mijn maag die ik niet kon verklaren. Ik wist dat er iets mis was, heel erg mis, maar ik had geen woorden om te beschrijven wat het was. Als je het aan iemand vertelt, zal niemand je geloven, fluisterde hij in mijn oor, met die warme adem die naar bier en sigaretten rook. En je moeder zal heel boos op mij en op jou worden. Je wilt toch niet dat ik niet meer op zondag kom en dat de hele familie verdrietig wordt, hè? Zondag, na zondag, herhaalde de situatie zich. Ik kreeg nachtmerries, werd 's nachts wakker, zwetend en met een bonzend hart. Ik ontwikkelde een onverklaarbare angst voor het donker en begon weer in mijn bed te plassen, iets wat ik niet meer had gedaan sinds mijn 4e. Mijn moeder vond het gezeur van een verwend kind en sloeg mij met een pantoffel als ze de natte lakens aantrof. Op school merkte mijn juf, mevrouw de Vries, veranderingen in mijn gedrag. Ik was een extraverte leerling die altijd meedeed, maar ineens werd ik stil en teruggetrokken. Ik bleef in een hoekje van de speelplaats tijdens de pauze, de andere kinderen observerend, alsof er een glazen wand tussen ons stond. Wanneer iemand dichterbij kwam, trok ik me terug als een angstig diertje. De maanden verliepen als een dikke, benauwende mist.
Elke naderende zondag was als een aftellen naar mijn eigen kleine hel. Ik probeerde smoesjes te verzinnen om niet naar oma te gaan. Ik deed alsof ik ziek was, zei dat ik huiswerk moest maken, maar mijn moeder accepteerde het niet. Familie is heilig, herhaalde ze altijd. Je verlaat je familie niet zomaar. De spanning in me groeide als een snelkookpan op het punt van exploderen. Ik kreeg onverklaarbare huilbuien, angstaanvallen die ik niet kon benoemen. Mijn cijfers kelderden en ik ontwikkelde rare gewoontes, zoals compulsief mijn handen wassen en controleren of de deuren goed op slot zaten voor ik ging slapen. Het was op een regenachtige middag in mei, toen ik mijn moeder hielp met het opvouwen van de was, dat ik eindelijk de moed vond om te praten. De woorden stroomden uit mijn mond als een lange tijd opgespaard gebergte water. Ik vertelde alles: de oproepen naar het schuurtje, de aanrakingen, de fluisteringen, de bedreigingen. Ik vertelde het huilend, stotterend, trillend, hopende dat ze mij zou omarmen, mij zou beschermen, mij zou zeggen dat alles goed zou komen. Maar haar reactie was als een klap in het gezicht. Meisje, wat is dit voor een verhaal? Je verzint het toch wel, schreeuwde ze, terwijl ze mij aan mijn schouders schudde. Anton is een eerlijke man, getrouwd met je tante, vader van een gezin. Hoe durf je zo'n logen over hem te verzinnen? Ik probeerde het uit te leggen. Ik bleef volhouden dat het waar was, maar hoe meer ik sprak, hoe woedender ze werd. Kinderen hebben een enorme fantasie. Je hebt vast iets op tv gezien en nu verzin je dit absurde verhaal. Je zult deze familie kapotmaken met je logens. Die avond hoorde ik mijn moeder alles aan mijn stiefvader vertellen in de keuken. Ze sprak zachtjes, maar ik kon elk woord vanuit mijn kamer horen. Ik weet niet wat ik met dit meisje aan moet jouken. Ze heeft een vreselijk verhaal over Anton verzonnen. Waarschijnlijk een gebrek aan aandacht, geen idee. Kinderen doen zulke dingen soms om aandacht te trekken. Vanaf die dag veranderde mijn leven thuis in een hel. Mijn moeder behandelde me met ijzige kilte, alsof ik een vreemde was die haar vertrouwen had verraden. Ze keek me aan met een mengeling van teleurstelling en woede, waardoor ik het liefst wilde verdwijnen. Mijn jongere broers en zussen, die de spanning merkten, begonnen mij ook te mijden. Het ergste moest nog komen. De volgende zondag, toen we bij oma aankwamen, merkte ik dat alle volwassenen al van mijn verhaal afwisten. De blikken die ik kreeg waren afkeurend, ongeloofwaardig, alsof ik een problematisch kind was dat een vreselijke laster had verzonnen. Tante Regina keek me met openlijke vijandigheid aan, en zelfs oma Corrie, die altijd aardig tegen me was geweest, leek afstandelijk en wantrouwig. Toen nam mijn moeder me mee naar waar Anton op de veranda zat, een biertje dronk en met mijn oom Jan over de voetbalwedstrijd praatte. Anton, zei ze met een ferme stem, mijn dochter moet iets tegen je zeggen. Hij keek me aan met die kleine donkere ogen, een klein glimlachje speelde op zijn lippen. Hij wist precies wat er aan de hand was. Nou kleine, zei hij, een onschuldige verrassing veinzend. Ha maar, duwde mijn moeder me zachtjes, maar vastberaden aan. Vraag Anton om sorry voor de logen die je hebt verteld. Klik op leuk vinden, abonneer je om dit werk te steunen en laat een reactie achter met je locatie. Ik vind het leuk om met jullie te chatten in de reacties. Op dat moment voelde ik mij alsof de hele wereld op mij instortte. Daar stond ik, een kind van 8 jaar oud, gedwongen om mijn excuses aan te bieden aan de man die mij had misbruikt, terwijl mijn eigen familie mij aankeek alsof ik de schurk van het verhaal was. De woorden bleven als doornen in mijn keel steken. Ik kon alleen maar een bijna onhoorbaar sorry fluisteren, met tranen die over mijn gezicht stroomden. Goed zo kleine, zei hij, mijn haar kriebelend, met dezelfde hand die mij zo vaak had verwond. Iedereen maakt wel eens fouten. Het belangrijkste is om je fout te erkennen en om vergeving te vragen. Vanaf die dag brak er iets in mij, iets dat tientallen jaren zou duren om te herstellen. Ik leerde, heel vroeg al, dat volwassenen ons niet altijd beschermen. Soms kiezen ze ervoor om hun eigen comfortabele versie van de werkelijkheid te beschermen, zelfs als dat betekent dat ze de waarheid van een kind opofferen. De jaren
die volgden waren een lange en pijnlijke race van wederopbouw. In mijn tienerjaren ontwikkelde ik een rebelse en wantrouwende persoonlijkheid. Ik had moeite met het vormen van gezonde emotionele banden en verwachtte altijd verraden of verlaten te worden door de mensen van wie ik hield. Relaties werden gekenmerkt door excessieve jaloezie, onzekerheid en een constant gevoel dat ik het niet verdiende om echt geliefd te worden. Toen ik 18 werd, verhuisde ik naar Amsterdam om verpleegkunde te studeren. Het was mijn manier om te ontsnappen aan die giftige familiedynamiek en om te proberen een nieuw leven op te bouwen. Ver weg van de spoken uit het verleden. De hoofdstad was tegelijkertijd angstaanjagend en haastvrij. Op de drukke straten, tussen vreemden die mijn verhaal niet kenden, kon ik iedereen zijn, behalve dat meisje dat had gelogen over het misbruik. De studie gaf me een nieuw perspectief op de wereld. In de lessen psychologie toegepast op verpleegkunde leerde ik over trauma, kindermisbruik en de psychologische gevolgen van ervaringen, zoals de mijne. Het was een enorme opluchting om te ontdekken dat ik niet gek was, dat mijn reactie normaal was en dat er andere mensen waren die soortgelijke situaties hadden meegemaakt. Ik leerde docente Deborah kennen tijdens het 3e semester. Ze was een vrouw van in de 50, met grijs haar en een vriendelijke blik die door mensen heen leek te kijken. In een les over huiselijk en kindermishandeling sprak ze over het belang van het geloven in de stem van kinderen en hoe het ongeloof van volwassenen verwoestende secundaire trauma's kan veroorzaken. Na de les benaderde ik haar met een bonzend hart. Mevrouw, mag ik even met u praten? Ik vertelde mijn verhaal voor de 2e keer in mijn leven, de eerste keer sinds die gefrustreerde poging, op 8-jarige leeftijd. Deze keer werd ik gehoord. Deborah omarmde mij en zei de woorden die ik al tientallen jaren had gehoopt te horen. Ik geloof je, wat er met je is gebeurd, was echt, was verkeerd, en het was niet jouw schuld. Ik huilde die middag, zoveel dat ik dacht dat ik uitgedroogd zou raken. Het waren tranen van opluchting, van woede, van rouw, om het kind dat ik was, en om de bescherming die ik niet had gekregen. Deborah hielp mij een psycholoog te vinden, die betaalbare prijzen hanteerde voor studenten. En zo begon mijn echte genezingsproces. Therapie was als het graven van een diepe put. Soms vond ik schoon water, soms alleen maar modder en stenen. Ik moest die pijnlijke herinneringen opnieuw bezoeken, begrijpen hoe ze mijn persoonlijkheid en mijn relaties hadden gevormd. Ik leerde dat vergeving niet betekende vergeten of minimaliseren wat er was gebeurd, maar mezelf bevrijden van de last van wrok die ik als een rugzak vol stenen droeg. Het proces was niet lineair. Er waren terugvallen, momenten van intense woede tegen mijn moeder en familie, periodes van diepe depressie, waarin ik me afvroeg of het de moeite waard was om door te vechten. Maar geleidelijk aan, heel langzaam, begon ik mezelf opnieuw op te bouwen, op stevigere fundamenten. Ik ontmoette Robert in mijn laatste jaar op de universiteit. Hij was rechtenstudent, 3 jaar ouder dan ik, met een gemakkelijke glimlach en oneindige geduld. In het begin was ik te wantrouwig om me serieus met iemand te binden, maar hij wist te wachten. Toen ik me eindelijk veilig genoeg voelde om mijn verhaal te vertellen, luisterde hij, zonder oordeel, en verzekerde me dat het niets veranderde aan zijn gevoelens voor mij. Je bent veel sterker dan je denkt, zei hij op een avond, terwijl we over de Amsterdamse grachten liepen. Dit alles overleven en nog steeds de genereuze en zorgzame persoon zijn die je bent. Dat is een wonder. 2 jaar na mijn afstuderen trouwden wij. Onze ceremonie was eenvoudig, alleen goede vrienden en een paar familieleden. Mijn moeder was erbij, maar onze relatie bleef gespannen. We hadden in de loop der jaren een paar gesprekken geprobeerd, maar ze kon nooit toegeven dat ze fout zat door me niet te geloven. Het was alsof het erkennen van mijn waarheid betekende dat de hele structuur van overtuigingen, waarop ze haar leven had gebaseerd, zou instorten. Toen ik zwanger werd van mijn eerste dochter, voelde ik een primitieve en overweldigende angst. Hoe kon ik een kind beschermen
als ik mezelf niet eens beschermd was. Ik lag nachtenlang wakker en bedacht alle mogelijke bedreigingen die mijn baby zouden kunnen bedreigen. Robert was essentieel in die momenten. Hij herinnerde me er voortdurend aan dat ik de kracht had om die cyclus te doorbreken, om de moeder te zijn die ik had willen hebben. Mariana werd geboren op een zonnige oktoberochtend, klein en perfect. Toen ik haar voor het eerst in mijn armen hield, deed ik een stille belofte. Mijn dochter, als je ooit komt vertellen dat iemand je heeft gekwetst, dan zal ik je geloven. Ik zal je altijd geloven. Moeder zijn leerde me dimensies van liefde, waarvan ik niet wist dat ze bestonden. Het bracht me ook een nieuw begrip van mijn eigen moeder. Het rechtvaardigde haar gedrag niet, maar ik kon begrijpen dat zij misschien ook haar eigen onopgeloste trauma's had, haar eigen emotionele beperkingen, die haar verhinderden me te beschermen, zoals ze had moeten doen. Toen Mariana 5 jaar oud werd, nam ik een moeilijke maar noodzakelijke beslissing. Ik nam haar mee om oma Corrie te ontmoeten, die nog steeds in hetzelfde huis woonde, waar alles was gebeurd. Oma was al in de 80, zwakker, maar nog steeds met die karakteristieke energie. Mijn dochter zien spelen in dezelfde town, waar ik had gespeeld, bracht een vreemde mix van nostalgie en spanning. Anton kwam nog steeds naar familiebijeenkomsten. Hij was ouder, met pensioen, met wit haar en een wandelstok. Toen hij me met Mariana zag aankomen, kruisten onze ogen elkaar even. Er was wederzijdse erkenning. Hij wist dat ik wist, en ik wist dat hij wist. Maar er was geen confrontatie. Ik zorgde er alleen voor dat mijn dochter altijd naast me was, altijd onder mijn waakzame oog. Die middag, terwijl ik Mariana met haar neven en nichten zag spelen, had ik een openbaring. Ik had het gered. Ik had de cyclus doorbroken. Mijn dochter zou opgroeien wetende dat ze op me kon rekenen, dat haar stem altijd gehoord en gerespecteerd zou worden. Dat was mijn grootste overwinning, niet over hem, maar over de angst en het wantrouwen die me hadden kunnen verhinderen om volledig te kunnen liefhebben. Jaren later, toen Mariana 12 was, kwam ze op een dag zichtbaar overstuur van school thuis. Mama, zei ze aarzelend, mag ik je iets vertellen? De gymdocent. Mijn hart bonsde, maar ik dwong mezelf kalm te blijven. Ik ging naast haar zitten en zei, vertel alles, schat. Ik zal je altijd geloven. Het verhaal dat ze me vertelde ging niet over fysiek misbruik, maar over ongepaste opmerkingen en blikken die haar ongemakkelijk maakten. Ik nam onmiddellijk alle nodige maatregelen. Ik sprak met de schoolleiding, met andere ouders, en de docent werd op non-actief gesteld. Mariana gaf me die avond een stevige knuffel en fluisterde, dank je wel dat je me gelooft, mama. Op dat moment voelde ik dat alle pijn, alle slapeloze nachten, alle therapie, alle strijd om te genezen, de moeite waard was geweest. Ik had mijn dochter gegeven wat ze het meest nodig had, het zeker weten dat ze niet alleen was. Nu, op 42-jarige leeftijd, werk ik als verpleegkundige gespecialiseerd in pediatrie. Ik heb deze sector bewust gekozen. Elke dag heb ik contact met kinderen die met tekenen van mishandeling of misbruik in het ziekenhuis aankomen. Ik weet die verloren blik, die teruggetrokken houding, die irrationele angsten te herkennen. En als ik zo'n kind tegenkom, zorg ik ervoor dat ik me tot op hun ooghoogte buig en zeg, ik geloof je. Mijn relatie met mijn moeder is in de loop der tijd aanzienlijk verbeterd. Een paar jaar geleden, tijdens een moeilijk maar noodzakelijk gesprek, bood ze eindelijk haar excuses aan. Ik had het mis, zei ze met tranen in haar ogen. Ik had je moeten beschermen. Sorry dat ik je niet geloofde toen je me het meest nodig had. Het was een enorme opluchting, maar het veranderde het verleden niet. Het veranderde wel ons heden en onze toekomst. Oma Corrie overleed vorig jaar op 93-jarige leeftijd. Op haar begrafenis ontmoette ik veel familieleden die ik jaren niet had gezien. Anton was er ook, in een rolstoel, duidelijk verzwakt. Toen onze blikken elkaar kruisten,
voelde ik geen angst of woede meer. Ik voelde alleen een diepe droefheid, om het kind dat ik was, en om alle anderen, die hij in de loop der jaren misschien heeft gekwetst. Na de begrafenis besloot ik het schuurtje achterin te bezoeken, waar alles was gebeurd. Het werd gebruikt als opslagruimte, vol rommel en herinneringen aan een heel leven. Ik voelde niet de angst die ik verwachtte te voelen. Alleen een milde melancholie, alsof je een slagveld bezoekt tientallen jaren na de oorlog. Het is voorbij, zei ze hardop tegen dat 8-jarige meisje, dat nog steeds in haar leefde. Niemand zal ons nog kwetsen. We hebben het gered. We hebben het overleefd. Mariana is nu 17 en een zelfverzekerde jonge vrouw, met grote dromen en een sterke persoonlijkheid. Ze wil rechten studeren en zich specialiseren in de bescherming van kinderrechten. Jij hebt me geïnspireerd, mama, zei ze onlangs tegen mij. Zien hoe je je pijn hebt omgezet in kracht, hoe je je ervaring gebruikt om andere mensen te helpen. Dat heeft me doen willen hetzelfde doen. Ik heb nu ook een zoon, Pieter, die 10 jaar oud is. Met hem heb ik geleerd dat het mogelijk is om een kind op te voeden zonder trauma's door te geven, door een veilige omgeving te creëren, waarin hij zich vrij voelt om zijn gevoelens te uiten en zijn ervaringen te delen. Mijn verhaal heeft geen happy end in de traditionele zin. Er was geen gerechtelijke afwikkeling, geen straf voor degene die me heeft gekwetst. Maar er is iets veel krachtigers. Er is genezing, er is liefde, er is de zekerheid dat ik een destructieve cyclus heb kunnen doorbreken en een gezin heb kunnen bouwen, gebaseerd op respect en wederzijdse bescherming. Ik als dit verhaal je op de een of andere manier heeft geraakt. Deel het dan met mensen die deze boodschap van hoop nodig hebben. Klik op like, zodat meer mensen dit verhaal kennen en moed vinden voor hun eigen strijd. Abonneer je om andere verhalen van overwinning en reflectie te volgen. En word lid van onze groep om elke dag meer inspirerende berichten te ontvangen en zo een warme en solidair gemeenschap te vormen. Voor iedereen die iets soortgelijks meemaakt, wil ik zeggen, jouw stem doet ertoe. Jouw pijn is echt. Je bent niet alleen. Het is zeker mogelijk om te overleven na kindertrauma's en een vol en gelukkig leven op te bouwen. De weg is lang, soms pijnlijk, maar het is mogelijk. Zoek professionele hulp. Omring jezelf met mensen die in je geloven. En vooral, wees geduldig met jezelf. Genezing gebeurt niet van de ene op de andere dag, maar het gebeurt wel. En wanneer je het minst verwacht, zul je merken dat dat gekwetste kind in jou eindelijk vrede heeft gevonden. Dat de wonden zijn geheeld en zijn veranderd in wijsheid. Dat jouw pijn is veranderd in een doel. Als ik mezelf tegenwoordig in de spiegel zie, zie ik niet langer dat angstige 8-jarige meisje. Ik zie een sterke vrouw, een toegewijde moeder, een competente professional, die heeft gekozen om haar ervaring te gebruiken, om het verschil te maken in het leven van andere kinderen. Ik zie iemand die trauma in liefde, pijn in doel en stilte in stem heeft kunnen veranderen. En dat is de belangrijkste les die ik kan achterlaten. Het maakt niet uit wat je is overkomen. Het maakt niet uit wie je waarheid niet heeft geloofd. Je hebt de kracht om je eigen verhaal opnieuw te schrijven. Je hebt het recht om gelukkig te zijn, om geliefd te zijn, om beschermd te zijn. En vooral, je hebt de kracht om ervoor te zorgen dat andere kinderen niet hetzelfde meemaken als jij. Dat is mijn belofte, mijn erfenis, mijn manier om dat dappere meisje te eren. Dat zelf zonder steun de kracht vond om haar waarheid te spreken. Ze werd toen niet gehoord, maar haar stem echoot door de jaren heen en is uitgegroeid tot bescherming voor veel andere kinderen. Uiteindelijk ontdekte ik dat de grootste overwinning niet was om wraak te nemen op degene die me heeft gekwetst, maar om te kunnen liefhebben zonder angst, te vertrouwen zonder voorbehoud en te beschermen zonder te verstikken. Het was om de volwassene te kunnen zijn
die ik had willen hebben toen ik kind was. En als je kinderen, neefjes, nichtjes, kleinkinderen hebt, of op de een of andere manier met kinderen omgaat, onthoud dan altijd geloof ze. Jouw woorden kunnen het verschil maken tussen een leven vol trauma en een leven vol genezing. Tussen een cyclus die zich voortzet en een cyclus die wordt doorbroken. Tussen een kind dat voor altijd zwijgt en een kind dat opgroeit wetende dat zijn stem waarde heeft. Dit is mijn verhaal. Dit is mijn waarheid. En vandaag, eindelijk, is het gehoord.